december. Vakantieoord wint internationale prijs. En Ramadan start morgen. Goedenavond en welkom bij het 10 Minuten Jeugd Journaal. De BAZOkaarten voor personen tussen de 0 en 16 jaar en 60-plussers vervallen op 31 mei. Dat is volgende week. Maar iedereen die zich voor 30 juni opnieuw registreert, zal dan een verlenging krijgen en de kaart tot en met eind december mogen gebruiken. In deze periode zal de overheid onderzoeken wie er wel en wie er niet recht heeft op zo'n BAZOkaart. Alle mensen die een ziektekostenverzekering hebben van de overheid, de BAZO-verzekering, moeten zich opnieuw gaan registreren. En dat gebeurt hier bij het Staatsziekenfonds. Omdat het om heel veel mensen gaat, zijn er iedere dag lange rijen bij het SZF. Met zo'n BAZO-kaart kan je aantonen dat je verzekerd bent voor medische behandeling. Deze verzekering is speciaal voor personen die de dokter of specialist niet zelf kunnen betalen. Dan betaalt de overheid alle kosten. Nu de verzekering bijna vervalt, moeten personen zich opnieuw gaan registreren. Maar de regering gaat nu strenger onderzoeken wie echt zo'n kaartje nodig heeft. Ik vind het goed dat de regering dat wel doet, omdat sommige mensen die het wel kunnen betalen, zij genieten dan van zo'n pasje. En als je het wel kan betalen, dan waarom zou je jokken dat je het niet kan betalen? Wel, ik vind het heel goed dat ze het weer gaan checken, want sommige mensen die te greedy ervoor zijn, is niet zo goed. En die mensen die het niet zo makkelijk kunnen betalen en dat ze gaan checken, dat vind ik heel goed. Vanaf nu tot eind van het jaar gaat de regering alle zaken die te maken hebben met de basiszorg beter organiseren, zodat het voortaan vlotter verloopt. Het is natuurlijk erg belangrijk dat iedereen goede medische zorg kan krijgen wanneer hij of zij dat nodig heeft. Het is belangrijk, want als iemand echt erg ziek is en ze kunnen het niet, die andere mensen, ouders kunnen het niet betalen, hebben ze het toch wel nodig om toch beter te worden en toch in leven te blijven. Het is goed dat mensen goede medische zorg krijgen, omdat ze beter en langer kunnen leven. Want wanneer ze geen medische zorg hebben en ze zijn heel erg ziek, dan moeten ze heel veel geld uitgeven aan hun medicijnen. En bijvoorbeeld wanneer ze een bezoekje brengen aan de dokter, dan moeten ze daarvoor ook heel veel geld betalen. Het is heel belangrijk dat je goede medische zorg krijgt, want je voelt prettiger als je gezonder bent en leuker kan leven. En als je dat niet hebt, dan is het ook niet zo leuk voor jezelf. Alle aanvragen voor een basiszorgverzekering worden nauwkeurig bekeken en onderzocht. Uiteindelijk zullen alleen de mensen die zelf echt geen verzekering kunnen betalen een BAZO-kaart houden. Volgens de leerlingen van de Alberga school zijn dat een aantal mensen. Mensen die in een bejaardenhuis zijn, die niet zo goed hun werk meer kunnen krijgen. En mensen die gehandicapt zijn, want hun kunnen niet zo makkelijk werken. En bijvoorbeeld mensen die niet zo makkelijk een baan kunnen krijgen, die zouden ook zo'n pasje kunnen krijgen. Mensen die een basisverzorgverzekering pasje nodig hebben, zijn mensen die bijvoorbeeld door bepaalde redenen niet naar school konden gaan. En waardoor ze geen diploma hebben en waardoor ze ook geen baan kunnen vinden. BAZO-verzekerden kunnen zich vanaf vandaag tot en met 30 juni aanmelden bij het SZF om hun kaart te verlengen tot en met 31 december. Voor de verzekerden die het niet voor 31 juni doen, zal de BAZO-verzekering definitief stoppen. Grootste ontsnapping uit Braziliaanse gevangenis, Vakantieoord wint internationale award en korenfestival ter afsluiting van 40 jaar residentie. Deze berichten vandaag in ons korte nieuwsblok. 2 jaar geleden vierde Suriname 40 jaar residentie. De activiteiten rond deze Bigiari worden dit jaar afgesloten. Ja, nu pas. Dat gaat de organisatie doen met een korenfestival. Verschillende zangkoren gaan dan optreden in de Anthony Nesty Sporthal. Tijdens de persconferentie is vandaag meer informatie gegeven hierover. En we kunnen het weer motiveren dat jongeren, ouderen, eigenlijk in alle bevolkingsgroepen, iedereen zingt, maar dat we het als een koor weer gaan zingen. We hebben daarom gedacht allerlei soorten koren bij elkaar te krijgen. Soorten, stijlen en culturele achtergronden. Dus we hebben een Javaanse, een Hindustaanse, een kerkkoor,
We gaan waarschijnlijk ook iets klassieks. We hebben ook kinderen. Gewoon zodat je ziet wat allemaal mogelijk is op het gebied van koor. Volgens de organisatie van 40 jaar revidentie vindt de afsluiting van het jubileumjaar nu pas plaats omdat Suriname in een slechte financiële situatie zit. Er is geen geld. Ondanks dat wil zij deze bigiari van Suriname goed afsluiten. Maar vanwege de financiële positie van de staat hebben wij gedacht iets wat we toen niet wilden. Om toch een paar sponsors te zoeken die wat kunnen meehelpen de kosten te dekken die in het jaar zijn gemaakt. Wij hebben een paar sponsors op het oog. Die zullen we benaderen en wij vinden na deze hele situatie dat de staat niet hoeft op te draaien voor alle kosten. Het is de eerste keer dat er een korenfestival wordt georganiseerd. Het korenfestival is op 30 juni in de Anthony Nesty Sporthal en het is helemaal gratis. Dampati River Lodge heeft voor de tweede keer een internationale prijs gewonnen, de Luxury Global Travel Award. Deze prijs hebben ze gewonnen voor de beste klantenservice. De Global Travel Awards worden gezien als de ultieme onderscheiding voor hotel- en toerismebedrijven. Zoals de Oscars is voor films en documentaires, zo is de Luxury Global Awards voor hotel- en toerismebedrijven. Dit vakantieoord ligt op een eiland in het boven-Suriname-gebied. Het bijzondere hieraan is dat bijna alles dat nodig is om het oord te draaien, zoals landbouwproducten, vis en vlees, lokaal wordt gekocht in de omliggende dorpen. Houtbewerkers kunnen hun souvenirs via de lodge verkopen en timmerlieden uit de dorpen worden regelmatig ingezet voor onderhoudswerkzaamheden aan het oord. Winnaar Dampati River Lodge krijgt een plek in de Luxury Travel Guide, een toeristentijdschrift welke wordt verspreid onder de business class reizigers. Op meer dan 100 vliegveldkamers waar deze gasten zitten, zal het verhaal van Dampati River Lodge te lezen zijn. India, Engeland, Duitsland, Canada, Frankrijk, Australië, Brazilië en Arabische landen zullen kennismaken met het mooie binnenland van Suriname. In Brazilië zijn ongeveer 100 gedetineerden tegelijk ontsnapt uit de gevangenis. Hoe zij dat hebben gedaan? Via een tunnel die ze zelf hebben gegraven. Die tunnel is maar liefst 30 meter diep. De ontsnapping vond plaats in de gevangenis van Parnamirim, in de buurt van de Braziliaanse stad Natal. Braziliaanse media spreken van de grootste ontsnapping ooit die heeft plaatsgevonden in het land. In januari wisten nog 56 mannen te ontsnappen uit de gevangenis. Dat gebeurde tijdens een grote gevangenisopstand. De gevangenen hebben waarschijnlijk hulp van buiten gekregen. Er stond namelijk aan het einde van de tunnel een aantal auto's klaar om de gevangenen weg te brengen. De politie heeft intussen al 9 gevangenen weer kunnen oppakken. Ramadan, de vaste maand van de moslims, begint morgen. Dan mogen ze de hele dag niets eten of drinken. Het vasten behoort tot een van de belangrijkste verplichtingen binnen het islam. Allah zegt, o jullie die geloven, het vasten is jullie voorgeschreven, zoals het was voorgeschreven aan degene voor jullie, opdat jullie je zullen hoeden voor het kwaad. Meedoen aan de Ramadan is heel belangrijk voor de moslims. Tijdens deze maand zijn ze extra veel bezig met hun geloof. Kinderen die moslim zijn niet verplicht om mee te doen aan de Ramadan, maar veel kinderen proberen het wel. Een van hen is Rahish. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. In een moskee hoorde ik ervan. Dus ik hoorde dat mensen vasten, dat het een verplichting is. Dus ik wou ook proberen, maar mijn vader zei nee, je gaat naar school. Dus als je naar school gaat, gaat het moeilijk zijn. En dan ga je uitgeput zijn en moe. En je gaat snel honger krijgen. Maar toen drong ik aan bij hem, ik wil toch vasten. En heeft hij gezegd, oké, dan mag je in het weekend vasten. De eerste keer vond Rahish wel moeilijk, maar hij heeft doorgezet en gaat nu weer alle weekenden van de Ramadan vasten. Je staat vroeg 's morgens op, je gaat baden en poetsen. Je gaat daarna eten. Als je klaar bent met eten, ga je fajr namaz verrichten. Dat is het ochtendgebed. Als je klaar bent met het verrichten van het ochtendgebed, ga je je dan voornemen om de hele dag tot zonsondergang rein te blijven, niet te eten en ook niet te zondigen. En dan, als de zon onder is, mogen ze weer eten. Wat je ook krijgt op tafel, je gaat eten, want je hebt honger. Dan besef je wel hoe het is als andere mensen gegeten hebben. Dan waardeer je het ook.
قل أعوذ برب الناس. Rahish en zijn familie hebben zich de afgelopen maand voorbereid op de Ramadan. De imam is naar hun huis gekomen om samen te bidden. Rahish mag voordragen uit de Koran en dat noem jij reciteren. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Succes aan Rahish en alle anderen die deze periode gaan vasten. Op 24 juni wordt de Ramadan afgesloten en vieren de moslims dan Eid al-Fitr. En dat was het voor vandaag. Bedankt voor het kijken, fijn weekend en ik zie je maandag. Bye bye.